Goedemiddag allemaal en welkom terug bij een nieuwe unboxing video van Trading Card Game, denk ik. Ik heb hier echt nog geen goede intro voor. Gooi het logo er maar heel eventjes in. Goedemiddag allemaal en welkom terug bij een nieuwe unboxing video van Pokémon Trading Card Game. Ja, dit keer dankzij Nathalie. Nathalie, zeg het even waar. Die zit hier gewoon naast me in de studio. Ja, deze video's zijn gebaseerd op handen. Ik kan er niks aan doen. Nou, ik heb in ieder geval voor twee video's heb ik hier twee hele leuke Evolution boxen. De Blastoise en de Charizard Elite trainerboxen. Zeg ik dat goed? Elite toch? Ja, Elite staat er ook op. Ha, ik kan het gewoon goed lezen. En we gaan deze video gaan wij focussen op de Blastoise. En jullie kunnen dus al heel mooi zien dat ik een lampje dit keer aan heb gehad. En die reflecteert zo lekker. Kunnen we even zo bovenop Blastoise zijn hoofd zetten. Waarom ook niet? Of uit het kanon. Special effects. Zo. Oké, we laten hem maar openmaken. We gaan hem zo snel mogelijk openmaken. Dus geef me even een seconde. Dan haal ik er alles uit wat er precies in zit. Dus dit gaat heel even op Fast Forward. Oké, nou, wat zit er allemaal in? Nou, sowieso de doos die is heel erg handig om te gebruiken om je kaarten in te verzamelen. Dus je krijgt een hele mooie Blastoise doos, of ja, eigenlijk Mega Blastoise, want het is een Mega Evolutie. Dus die hou ik heel eventjes off camera. Je krijgt evoluties, of evoluties. Zo, ik kan vandaag niet spreken, want dit is heel erg spontaan. Je krijgt energie in je kaarten, standaard om dus al een deck mee te beginnen. Van elke energie krijg je er geloof ik 4 of 5. Laten we even kijken, 5 stuk zie ik er toevallig. Dus die zitten er altijd bij. Het is echt dat je dus kan beginnen met een deck te maken. Nou, je krijgt natuurlijk de coins. Eentje voor burn, eentje voor poison. Deze zijn echt hele mooie coins in plaats van die kartonnen fiches die je bij decks vindt. Dit zijn echt van die hele mooie, dikke, plastic fiches. Damage counters. Een coin flip dobbelsteen zit ertussen. Zit er altijd bij. Hele mooie blauwe kleur. Ik vind het wel jammer dat het echt gewoon. Dat ze niet doorzichtig zijn. Ik vind de doorzichtige look vind ik altijd heel erg mooi bij dobbelstenen. Dan heb je de dividers die voor de box komen. Dan kun je dus verschillende categorieën maken: energie, welk type en alles. Weet ik het allemaal nogal meer. Dus die zit er ook echt bij. Die zet ik mooi eventjes daar in de hoek. Je krijgt een hele mooie. Soms kom je gewoon niet op de naam en dan hoor je zo in één keer achter in je oortje. Sleeves, het zijn sleeves. Je weet wel. Ik wou zeggen beschermhoesjes. Maar ze heten sleeves inderdaad. En er staat natuurlijk Mega Blastoise, die staat hierop. Dus hele mooie sleeves. Ik heb hier toevallig nog van de vorige doos die ik toen. Voordat ik unboxing heb, heb ik ze hier ook nog liggen. Nou, dit zijn dan van deze Elite Box. Dus dat was van Generations trouwens. Dus die hebben we ook. En natuurlijk het boekje. Waar zijn wij naar aan het zoeken? Nou, laten we eens heel eventjes gaan kijken. We zien hier inderdaad een Charizard. Die zie ik hier toevallig al staan. Dat is natuurlijk heel erg mooi. We hebben hier verschillende breaks die we kunnen vinden. En natuurlijk de Slowbro. Er staat hier al een leuke informatie op. Dus daar gaan we niet te veel op focussen. We gaan gewoon kaarten openen. Genoeg geleuter. Maak die kaarten open. Hiernaast ook al. Maak die kaarten nou eens open. Oké, nou we hebben 8 pakjes evoluties. Evolutions. Ik zeg gewoon evoluties. Ik bedoel, er zitten geen Eevees in. Dus voor mij... Nee. Maar... voor jullie, vooruit, waarom ook niet. Dus, even kijken, oké, die zitten zo. Dat is fijn om te weten. Zo, netjes zo. Wij gaan beginnen. En wij beginnen met een Charizard Spirit Link. Gelijk een dubbel colorless energy, dit zijn hele mooie. Nidorino. Zoals je ziet, deze kaarten die zijn eigenlijk bijna identiek aan degene die wij vroeger hadden toen Pokémon Trading Card Game net uit was. Ik heb toevallig helaas de doos met mijn oude kaarten weer terug naar zolder gebracht. Maar zoals we kunnen zien... Ah, Voltorb, Reversed Hollow. Het zijn echt dezelfde arts. En wij hebben Dewgong als onze... rare. Ja, maar dat het niet audio is. En jullie moeten uit beeld blijven. Ik moet echt mijn eigen aan gaan leren. Goed, nou, we hebben onze eerste stapel al. Dus laten we gewoon gaan kijken. Want we zijn natuurlijk op zoek naar Dragonite. Of waar ben je eigenlijk naar op zoek naar? Het is jouw doos. Zeg het. Spreek. Mega's. Ja, welke mega's? Dat maakt me niet uit. Dat maakt je niet uit. Oké, nou. Voordeel is wel, ze is gewoon naar mij toegekomen omdat ze zelf geen zin had om namelijk die rommel op te ruimen. Dus die heeft zoiets van, nou dan maakt hij hier die doos wel open, dan zit hier de rommel, heb ik daar niet meer naar te kijken, ik neem de kaarten mooi mee. Nee, zo werkt dat niet. Ze dacht aan jullie. In ieder geval... Hè, wat? Je mag de codes houden. Ja, dan... De codes worden gesponsord, jee!
Dat is heel erg lief. Nee, eentje tussendoor natuurlijk. In ieder geval Devolutiespray, Porygon, Machop, Pikachu, Doduo, Caterpie, Drowsy, weer Voltorb. Nee, je hebt al twee Voltorbs. En... Is het... Nou... Nee, het is Ninetales. Ik dacht heel even voor een moment dat het misschien Cherry... Ninetales, heel erg mooi natuurlijk. Ik bedoel, serieus. Het is een hele mooie kaart. Fireblast 120. Maar misschien was het Charizard. Charizard, ik weet niet, ben je ook op zoek nog naar een Charizard? Ja. Nee, toch ook wel naar Charizard. Dus, nou ja, wie weet, misschien komen we die nog wel tegen. Het grappige is, sommige kaarten die zijn echt bijna identiek aan de kaarten waarop dat wij dus vroeger mee speelden. Sommige verschillen zitten er wel tussen, waardoor dat de oude kaarten niet mogen gebruikt worden. Zoals bijvoorbeeld de... Ja, HP is anders. Een aanval doet misschien net iets meer. Maar net zoals deze kaarten, zoals Revive. Deze is identiek aan de oudere kaarten. Dus heb je die oudere kaarten nog liggen, dan mag je deze weer eigenlijk oorspronkelijk gebruiken in je deck. Ja, Misty. We hebben Koffing. We hebben Onix. We hebben Sandshrew. We hebben Vulpix. We hebben Electabuzz. We hebben Drowsy. Reverse Holo Charmander. En Farfetch. Een old Farfetch. Dat noem ik mij eigenlijk heel erg vaak, omdat ik voor mij vaak een oude Farfetch noem. Dat is een running gag. In ieder geval nog niet echt waar we naar op zoek zijn. Evolutions, waarom doe je dit ons aan? Ik bedoel, serieus, ik weet dat mijn handen zijn die het openmaken, maar daaronder zit er ondertussen eentje te facevallen. Maar van, kom nou eens, wij willen die Charizard. Toch alweer, dus ik bedoel, serieus, zo'n doos, 50 euro geloof ik? Het is nogal. Surfing Pikachu is zeker leuk. Dus, dan heb je natuurlijk ook nog, die... Had je hier niet een, Oh, wat is het? Ja, we hebben hier gezellige gasten in de studio. Energy Retrieval, Venusaur Spiritling. De Spiritlings die komen, dus dan moet er toch ondertussen wel nou iets in zitten. Charmeleon, Magnemite, Charmander, Seal, Staryu, Doduo, Reversed Holo Maintenance. Ah, die is heel mooi. En een Electrode. Je bent blij met Electrode? Ik zie hier eentje juichen. Nou, het was een sarcastische juich. Jongens, ik zal daar op het einde van de video heel eventjes wat extra handen laten zien misschien. Dus ik moet er een beetje de vaart in gooien, want er is eentje hier een beetje moe aan het worden. Dus ik gooi het hier alle kanten op. Bof, tegen de camera aan zeg. Oh. Sorry daarvoor. Ik stoot even tegen mijn camera aan, dat is nooit handig. Goed. Kunnen we nou een EX krijgen? Daar zitten we echt op te wachten, joh. Brock's Grid. Daar ben ik zelf nog steeds naar op zoek. Want ja, dat is eigenlijk gewoon Super Rod, maar dan twee keer zo sterk. Alleen dan als supporterkaart natuurlijk. Devolution Spray. Nidorino. Magnemite. Caterpie. Rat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 a. Charmander. Ghastly. Oh, deze die krijgt al een plek op de bench, vind ik. Ik bedoel, serieus, die energies die zijn mooi. En Beedrill. Ik kan er niks aan doen, sorry. Ik had nog zo gezegd, koop die achterste. Nee. Het was de laatste. Ik was er nog niet eens bij. Oh, het was de laatste. Oh. Ja, je moet iets verzinnen met die audiocommentaar af en toe. Dus. Dubbel ook. Ja, precies. In ieder geval, we gaan kijken. Jij moet speciaal zijn. Kom op, we hebben nog drie pakjes. Twee pakjes, Ina. Charmeleon. Charizard Spiritlink. Ja, je geeft de Spiritlinks, maar we willen die Mega willen we zien. Kom op. Super Potion. Een gewone energie. Dat vind ik eigenlijk best wel jammer als je die dan tegenkomt, aangezien dat je al zoveel gewone energie hebt gekregen. Staryu. Drowsy. Electabuzz. Weedle. Potion. Reversed Holo. En Farfetch'd. Volgens mij heeft het gewoon te maken met dat er geen evoluties zijn. Ik ga heel eventjes een lampje uitdoen, want ik vind één schaduw best wel irritant voor belichting naar jullie toe. Dus. Twee pakjes te gaan. De camera die staat dan goed. Vol in het centrum van Eevee. Eevee kijkt ons aan met mooie puppyoogjes. Ik gebruik gewoon de babydoll ice aanval. Is dit goed? Zijn dit
Ik hoop het echt voor Nathalie. Ik vind het anders zo vervelend. Oké. Okay. Wij hebben Machoke, Full Heal, Kakuna Ratata, Doduo, Caterpie, Drowsy, Diglett, Charmander, Reverse Holo Mew. Oh, we hebben iets. We hebben iets. Mega Pidgeot EX. Ik vind dat ze allebei wel een plekje krijgen. Want Mew is zeker een hele mooie kaart. Ik zal hem heel eventjes zo mooi in beeld laten zien. Maxi-kloon 130. 220 HP. En Mew laat ik ook heel eventjes zien. Het is volgens mij dezelfde Mew. Nee, 40 HP. Psyball. Nee, het is niet dezelfde. Maar ik vind het een hele mooie kaart. Die krijgt zeker even een plaatje op de bench. Eindelijk hebben we onze eerste EX-kaart te pakken gekregen. Goed. De laatste. Kom op. Dat is even gek, hè? Hij verwisselde de pakketjes, zag je net? Nee. Dat zou wat zijn. Nou, er zijn inderdaad geruchten dat mensen dat zouden doen om dan betere pulls te krijgen dan alles. Maar dat vind ik een beetje onzin. Ik bedoel, waarom zou je dat juist doen? Dus, goed. Nou. Laten we eens gaan kijken. Krijgen we een goede trek hieruit? Misty's Determination. Surfing Pikachu. Die hoorde ik dat ze die dolgraag wouden hebben. Dus die gaat even op de bench. Magmar. Staryu. Doduo. Ponyta. Tangela. Weedle. Ja, we hebben een break. We hebben Ninetales break. En weer een Beedrill erbij. Nou, op zich van een Elite Box moet ik zeggen dat dit best wel een matige is. De reden is, uit een Elite Trainer Box hou je toch wel zo'n 3 à 4... 3 EX op zijn minst, 3 EX'en. Dus ja, wij hebben maar 1 EX te pakken gekregen en 1 break. Dus hij is matig deze. Dus helaas, maar je hebt wel een Mega die je dolgraag wou hebben. Dus er zitten goede kaarten bij. En natuurlijk Surfing Pikachu, daar ging het helemaal over. Ja, precies. Dus bij de volgende video gaan we kijken of de Charizard ons wat meer geluk kan geven. Vond je dit nou een leuke video? Laat een like achter. En laat ons weten, wat is jouw favoriete kaart uit de serie Evolutions? Laat het weten in de reacties, als je daar de tijd voor hebt. Dit was Zelda Player 20. Terug naar het einde van de video, want daar zijn we eigenlijk al. Ja, jouw handen moeten nog in beeld. Is een running gag, ik weet ook niet waarom. Ja, gewoon zo, gewoon... Kijk, ja, dat waren niet mijn handen, want anders zou ik in één keer 3 handen. Dat zou één zijn. Ah! Doei! Nog heel eventjes vergeten, dus deze die knip ik er gewoon eventjes tussendoor. Het komt ook nog eens een keer die hoest die je zag met een hele gave poster. Dus die zou je zo dus op kunnen hangen. Ik probeer hem hier al eventjes zo te scrollen, maar ik zal hem even zijwaarts houden. Dan kun je dus zien hoe groot dat die poster is. En het ziet er zeker erg mooi uit. De andere kant, ja, dat is gewoon beschrijving en omhulsing. Maar het ziet er zeker leuk uit. Dus als je zoiets op je muur zou willen hangen, nou, dat zou ik zeggen. Ze zien er zeker gaaf uit. Dus zeker leuk. Nee.